Moin Völkens. Mijn naam is Henk Wolf en ouder dat het nog ijzervolle frasch in het internet heeft, hij me tocht, joh, waarom zal ik eindelijk zelf een paar video's af frasch maken? Dan heeft het aber inzet, me frasch het internet, zo weet je. En aber ouder zit, kon ik der gelichte die der mal wissen, dat volk een Nordfraschen wezen zal, wat af Nordfrasch te maken, die Sprekauerhut te snakken. Ja, dan heb ik oude leid, waar zal ik dan eindelijk aan snakken? En dan is me in een heekiem dat Walter Jetten een ganz fijn leerboek geschreven heeft. Een leerboek van het Zeeltask, Zeelterfrijsk. Het Zeeltask is die leeste dialect van het Oostfrasch. Also in Madder aller als u Frasch snak het werd, geeft het al twee Frasche dialecten. Een Westfraschen of Westlauers Fraschen dialect, waar het Westfrasch van Dillinge-Dijs het Joachim is, en het Oostfrasch. En van het Oostfrasch als een Usted bloot nog een dialect oude blijven en dat is het Zeeltask. Also, Walter heeft dat hier fijn geschreven. Voor mezelf was het ganz passelijk, dan ik maakte Dillinge-Dijs Forschung en ook promotionswerving voor het Zeeltask. Ik zal het ook leren en daar hij ik look, hoe dat Walter in de tijd als hij Twisch studeerd heeft, heeft er een bijfeek, also een minor of minor, wat Dillinge-Dijs heet. Bij dus een hogeschool bij het NHL Hogeschool in Ljouwert. Heeft hij zijn minor bij ons bij Frasch gemaakt. En in zijn bijfeek, in zijn minor, kunnen studenten naast de feken, de kursen wat ja mogen, ook altens zelf nog wat jam uittonken wat ja mogen ben. En wat er heet dan daarvoor entschlossen een leerboek voor die Zeelterfrijske dialect van het Frasch te schrijven. Nou, daarvoor, en een akten wat hem dat boek inkijkt, wordt dat ook bemaakt. Daarvoor heet er de boeken uit je herraad van het Noord-Friesk Instituut als voorbeeld gebruikt. Dat zijn ganz fijne boeken, waar man volk ganz goed de Noord-Frasche dialecten leren kon. Dat heet er ook gemaakt. Het is duidelijk te schön. Ik hoor diesen Leid wat daarvan wissen. Zum Beispiel Lachs Tau, Lachs 2, Zede der Zeelter, en het boek voor het mooring, wat ik hier heb, zocht dat ook zo uit. Nou, wat heet er? Oh, die, wat lijkt het? Dat is duidelijk te schön. Die heet also die Muster van het Noord-Friesk Instituut, heeft nog een paar extra zaken hinzugefügt. Zum Beispiel, hier heeft nog een historisch invering ertoe schrijven, waarin hij verklaart wat het Zeeltask is, wie dat uitkomt, wenn man die mensen dat nog snakken, en zo weer daar. Het is ganz interessant te wazen. En dat is ook wichtig, hij heeft op de laatste zin van het boek, heeft er ook nog zijn oude zacht, alle unregelmäßige Tätwoorden, also Verben, maakt, also ganz praktisch voor een haken wat we Zeeltask leren willen. Nou, wie ze manche mensen vielleicht, dat het van de boeken van het Noord-Friesk Instituut voor de Noord-Frasche dialecten in Frasche Taudelen heeft, also een Unfanger-Deel en een deel voor fortgeschrittenen. Also dat heeft het voor Zeeltask speelt nog ei.
Also das stond er af. Also Zeeuwse Fries voor beginners. Dat is wirklich een boek voor Anfänger. Also für mich langt das total aus. Ich kann mir vorstellen, wenn für die mal diesen Anfang hat, wo es noch nicht waren, auch noch ein Digitalmauge wird, als von nu ist das egal, ganz fein en smoke boek. So het juist boek, leerboek verzählt ist, was ei auf frisch, was ei auf Türschraben ist, also von der Prente der Böcke erwarten voll. Dus dan ganz verneid dat het dat heeft. En ik hoop dat manning mensen die maar ook frisch leren ben. Jo, dat was een prijs, een verzoek, einfach iets wat af frisch te vertellen. Ik kijk bloot wie mensen erop reageren, wie er al goed ingekeken wordt. En wanneer ja, dan mag ik vielleicht nog eens een video frisch. En wanneer ja, dan